Hey Willem, ik hou van jou en een biertje op jou. Breda Nu. Je weet het meteen. Het is weer zover. 538 Koningsdag hier in Oost-Breda. Goeie muziek, een nieuw podium, goede sfeer, 40.000 man. Klaar voor een feestje. Nou Menno, hoe is de sfeer hier? Verschrikkelijk. Heel negatief. Nee, de sfeer is weer vast van ouds. Weet je. Het weer is even een beetje af en toe strijden. Soms een beetje regen, soms wat koude wind. Maar iedereen heeft het waanzinnig naar zijn zin. En nu is het al het zesde jaar dat jullie hier staan. Wat is volgens jullie de succesfactor? Ik denk toch wel een beetje ook waar we zijn, Brabant. Toch? Het zit gewoon echt, het feestvieren zit gewoon in een soort... Voor mij zit het hier in het water of zo. Dat mensen gewoon van houden om met z'n allen een feestje te vieren. Dat voel je gelijk hier op het veld. En wel... Nou, ik heb hem eigenlijk gestolen vanavond. Nee, maar die van de Action, toch? Ja, Action, 2 euro. Action. Ja, ja. Kijk. Aan de andere kant ook. Ja. Dat is superleuk. Dank je. Alsjeblieft. Hey Willem, ik hou van jou en een biertje op jou. Jongens, het is een beetje gezellig. Nee, nee, zeg niet gezellig. Nee, waarom niet? Ja, weet ik ook niet. Welke act vonden jullie nou het allertofst van vandaag? Snollebollekes! Sowieso! Van links naar rechts? Ja. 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 Gewonden gevallen? Nee, gelukkig niet. Nee. Wat maakt deze dag nou zo leuk? Alles! Dat we met elkaar zijn! De gezelligheid! Ja. De gezelligheid met z'n allen. Ja. Ik zeg de cameraman. Nou, heren, jullie zijn momenteel bezig met je theatertour. Hoe is het nou om dan weer op een festival te staan? Nou, dat is wel in ieder geval met een stuk minder... muzikanten. We staan in theaters met z'n 13e en dit is weer ouderwets rock'n'roll. Wel, de blazers hebben we wel bij ons, maar de strijkers niet. Maar muzikaal brengen we altijd het vuurwerk met ons mee natuurlijk. Maar dit is de eerste van het jaar, dus het is wel spannend. Het is leuk. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb zelf lang in Breda gewoond, heel even weg geweest. Maar het is wel heel fijn om gewoon weer terug te zijn. Ja. Het is fantastisch. Hebben jullie eens met Breda? Oh ja, ik moet zeggen dat ik Breda... We spelen graag. Je hebt een festival hier, Breda Barst. Dat vind ik sowieso een erg tof festival. Ik heb nog een tatoeage hier gezet bij Bunker. Ik ook. Bunker Tattoo. Ik ook, hier. Ja. Jullie hebben altijd wel een reden om te zuipen. Er is altijd wel iets hier. Wil je nog iets zeggen of misschien zingen voor onze koning? Kom maar. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Ik wou dat je in augustus jarig was. Dan was het waarschijnlijk wat warmer. Lex, je bent nou 10 jaar. Ik zou heel graag willen dat je gewoon weer terugkomt. Waar ben je? Heeft geholpen. Hoi Lex, Hoi. Je bent weer terecht? Ja. Waar was je? Hier. Hier. Dus mama heeft gewoon niet goed gekeken? Au, hij was een smoothie halen. Nou, wij gaan hier het laatste uurtje in. Tot volgend jaar.